Hij is nog steeds onderweg, dus hij is nog steeds in aantocht. Dus hou het even pratende met elkaar. Als u niks meer weet te zeggen, dan steekt u uw hand op. Dan gooi ik even een onderwerp op tafel waar u het met elkaar over mag gaan hebben. Kijk, ja, deze tafel mag u het gaan hebben over... Stel je voor je wordt verliefd op iemand en je gaat ermee zoenen. En je vindt elkaar helemaal te gek. Maar 6 maanden later kom je erachter dat jullie eigenlijk familie zijn. Wat doe je dan? Goed, dat is jullie onderwerp. Wie zijn er nog meer op zoek naar een dilemma? Nog andere mensen die een dilemma zoeken? Ja, nou niet meer natuurlijk. Nee. Zo, zijn jullie er al uit? Ja, tweede lijns. Tweede lijns. Ja, geen probleem. Oké, nou, jij bent helemaal goed uitgekomen. Dus fantastisch, gelukt. Ja. Te beginnen. Oké.
nieuws. Het goede nieuws, hij reed hier net langs, maar door de bussluis. Waar je niet door mag als automobilist en aan de andere kant stond politie. Dus ik denk dat hij eerst nog een bekeuring krijgt en dan komt hij hier. Hij is aanstaande. Kijk, handhaving ook nog erbij. Nou. De sensatiezoekers gaan al kijken buiten. Nou, laten we dat maar niet doen. Misschien wordt het oude erger van. Volgens mij is ook nog 1-1. Nou, nu is het te ver van. Als hij een beetje doorrijdt, dan heeft hij weer een moeten. Zij wordt niet straks binnengeleid. Nee, dat was toch niet. Kijk, maar dan nog. Ja, allemaal even een lap in de voeten. Ja, wat heeft hij? Ja. Nee, Nou, ik heb goed nieuws en slecht nieuws. Dat er is iemand bij hem en die zegt niet waar hij kan parkeren. Maar hij heeft natuurlijk wel een borgtocht voor het uitgekocht, dus dat we hier even een inzameling kunnen doen. We hebben in totaal 2700 euro nodig en we gaan nu met de pret rond. Nee, dat is een grapje, dat is alleen maar in Amerika. Nee, hij is onderweg hopelijk. Dus zodra hij binnenkomt, laten we hem dan zeg maar een flink applaus geven. Want hij is de eerste 130 euro al kwijt als hij komt in Nederland. Door dat lucht te rijden.
is hij. Misschien zag je hem wel lopen. Hij kijkt nog even naar zijn presentatie die hij heeft laten maken in de regiewagen. En dan kan hij elk moment komen. Dan kunnen we al even weer oefenen. Dames en heren, welkom bij Ipen Up Live. En hier is Eus. Helemaal goed. Als je dat straks ook nog doet, dan ben ik heel blij dat je allemaal stuk voor stuk. Ja, een beetje letter als oors, maar goeioen alweer en welkom bij Ipen Up Live. Ja, dames en heren, we zijn een beetje later, want onze hoofdgast stond in de file, kwam hier op tijd aan, reed door een bussluis waar je als auto niet door mag. Gelijk politie, gelijk handhaving. Ja, als één ding misgaat, gaat alles mis. Maar we zijn heel blij dat hij er is voor dit vrijheidscollege dat we maken samen met het Nationaal Comité. 4 en 5 mei in het hele land zijn er bekende en minder bekende Nederlanders, sprekers, denkers, doeners die deze colleges geven. Zoals ook hier. We gaan straks naar hem luisteren. Daarna is er allerlei gelegenheid voor vragen. We hebben nog muziek en poëzie. Maar laten we nu gauw een groot applaus geven voor Eus. Eus, welkom. Dankjewel. Ben je alweer op adem? Hoi. Ik ben altijd relaxed. Ja. Oh, heel goed. Ja. Heel Ja. goed. Ja, maar wel gelijk al €130 lichter natuurlijk nu, door je die camera bent gefotografeerd. Nou, het gekke was, die agent zei, je krijgt de boete wel, maar ook weer niet. Zei hij. Ja, dat was een beetje merkwaardig. Ik weet niet hoe jullie dat hier regelen in Leeuwarden, maar dat zou bij ons ook wel een goed model zijn. Ja, inderdaad. Dus, hij Volgens zei- mij horen we het ook voor het eerst. Ja. Misschien deden ze het wel omdat je zo'n aardige man bent. Ja, nee, hij zei van, stuur een briefje en dan krijg je hem niet, zei hij. Oh, Dus, dus u weet, voortaan de Friese politie gewoon een briefje sturen. Eus, ik geef jou het woord. Kom straks Ja. bij je terug. Even praktisch, de PowerPoint. Ja, die komt hier. Ja? En als je gewoon zegt van mag ik de volgende slide, Oké. dan kijk, nou de eerste staat er al. Ja. Dames en heren, we gaan luisteren naar Eus. Dankjewel. Dankjewel.
Allereerst excuses voor de vertraging. Ik kom niet uit Deventer. Deventer-Leeuwarden is altijd heel goed te doen. Maar ik kom uit het westen van het land en dan kom je wel eens een file tegen op je route. Dus vandaar dat ik te laat ben. Dus nogmaals excuses daarvoor. Mijn naam is Özcan Akjol. Ik ben schrijver, columnist, programmamaker, zowel op televisie als radio. In die hoedanigheid ben ik ook gevraagd om iets te vertellen over mijn werk. Dit zijn vrijheidscolleges. Vrijheid is natuurlijk een hele brede definitie. We hebben allemaal te maken op verschillende manieren met vrijheid. Je hebt persoonlijke sferen, hoe je met elkaar omgaat. In de politiek, in de media, in het onderwijs. En het zijn allemaal onderwerpen die ik soms wat subtieler langs ga. En vanuit mijn eigen professie als schrijver, als journalist, zal ik daar wat dieper op ingaan. Om toch ook met z'n allen na te denken over wat momenteel de stand is van die vrijheid. En wat de problemen ook zijn en hoe we daarmee omgaan. Er gebeurde iets bizars op het moment dat ik werd gevraagd om dit te gaan doen. Want precies in de week dat ik voor het eerst een vrijheidscollege zou geven, kwam er iets naar buiten. Daar heeft het Openbaar Ministerie toen voor gekozen. Dat kunnen we hier gaan zien als het goed is. Sorry, de volgende. Hier kom ik dan straks op terug. Wat er gebeurde was dat ik al 2 maanden last had van iemand die mij hardnekkig aan het stalken was. En dat was vooral stalking op allerlei sociale media. En wat er gebeurde is, deze man, die in dit geval in mijn rol als columnist, deze jonge man had moeite met de wijze waarop ik bepaalde zaken behandelde. Dat ging bijvoorbeeld over dat hij mij liberaal vond. Dus als ik kritiek had op de integratie, of die niet altijd even lekker loopt bijvoorbeeld, dan werd hij boos. Dan noemde hij mij een landverrader of een nestbevuiler of zo. Of als het ging over de verkiezingen die toen speelden, of althans de campagnes die er toen waren, en dan schreef ik bijvoorbeeld iets kritisch over Denk, nou ja, dan was het ook weer niet goed. En eigenlijk iedere keer als het een onderwerp betrof, dat rechtstreeks mijn identiteit raakte. Namelijk, ik ben een zoon van gastarbeiders uit Turkije. Iedere keer als het een kwestie betrof rond dat thema, dook hij weer op. En op een gegeven moment had die jongen zelfs geen thema's meer nodig. Toen werd het voor hem een soort hobby of een soort dagelijkse bezigheid om mij lastig te vallen. Ik heb niet alles gelezen, natuurlijk in het begin wel, maar dat gaat ver. Er werden mijn kinderen bij betrokken. Ik heb 2 jonge kinderen. Er werd gezegd dat die kinderen dan maar dood moesten, of tenminste getuigen moesten zijn van hoe ik doodging. Er werd gezegd dat ik dan thuis opgezocht zou worden, dat bekend was waar ik woonde en noem maar op. En nu is het niet zo dat ik er vandaag sowieso een heel particulier verhaal van wil gaan maken. Al was het wel een beetje de wens van de organisatie, maar toch, zo ijdel ben ik ook weer niet. Maar toch, dit raakte mij wel heel erg in zaken die dus gaan over vrijheid van meningsuiting en expressievrijheid. En wat ik heb gedaan toen, jarenlang wordt er tegen bekende Nederlanders, tegen journalisten, columnisten gezegd, op het moment dat je bedreigd wordt, op het moment dat er mensen zijn die jouw werk, jou in je werk willen beletten, weet je wel, geef er maar geen rugbaarheid aan, werd gezegd. Want als je het wel doet, dan hebben die mensen die jullie bedreigen, die hebben dan een podium, die voelen zich gezien. En ten tweede, het kan leiden tot kopieergedrag. Dus Pietje daar, die bedreigt mij en dat komt dan uit. En die krijgt daar dan binnen zijn eigen kringen alle credits voor. Want het is toch wel goed dat die schrijver met die mening een keer wordt aangepakt. En dat andere mensen dan ook dat andere mensen dat dan ook gaan doen. Dus dat is de reden dat de politie ook zegt van, doe het maar niet. Maar ik dacht, nadat ik al inmiddels 3-4 jaar op deze manier te maken heb met mensen die mij bedreigen, of het dan gaat om een column of bijvoorbeeld om een documentaire die ik heb gemaakt in Turkije, maar ook in Friesland was ik trouwens ook in de orde van de documentaire Euste Medialand. Dat ging over de mediakloof. Als je dan ziet wat voor reacties daarop komen, terwijl dat eigenlijk voor mijn gevoel heel onschuldig is, zie je dat ook niet iedereen even goed kan omgaan met de vrijheid van anderen, met de vrijheid die iemand anders neemt.
En mijn punt, vooral een beetje aangemoedigd door het OM, moet ik erbij zeggen, was vooral van ja, waarom accepteren wij dit eigenlijk? Waarom laten wij gewoon dingen gebeuren die wij... Kijk, als ik op het moment dat ik hier iemand ga bedreigen of zeg van ik ga je doodmaken waar je kinderen bij zijn, dan weet je gewoon zeker dat de politie, die zijn dus rijkelijk aanwezig op het plein buiten, heb ik net ook ondervonden, dan weet je zeker dat ze je komen halen. Maar op een of andere manier lijkt het wel alsof er een soort wetteloosheid heerst op internet. En ik dacht van ja, kom op, we moeten hier een keer tegenop gaan treden. Vooral ook omdat ik hier dus vaker mee te maken heb. Sterker nog, ik zat 5 maanden geleden bij Nieuwsuur precies over dit onderwerp om te praten en zeggen van ja, hebben wij wel onze journalisten, onze columnisten, onze schrijvers goed genoeg beschermd? Beschermen die wel goed genoeg? En dan zijn altijd weer die Tweede Kamerleden die in een rij gaan staan om te zeggen van foei, ja, nee, dit mag hem niet overkomen, dit kan niet en zo. Maar in de praktijk merk je daar dan niks, krijg je daar niks van terug. Ik zal ook wel straks uitleggen waarom zij toch wel redelijk machteloos staan in het bestrijden hiervan. Maar eerst denk ik dat we even goed moeten inzoomen op wat er momenteel speelt. En dat gaat vooral toch wel vaak over het thema identiteit. En daarom wilde ik een filmpje laten zien van een reeks die ik recent heb gemaakt voor het AD, het Algemeen Dagblad. Dat is de krant waar ik ook voor werk. Ik werk ook nog voor 7 regionale titels. En wat ik merkte is dat iedere keer als ik een column schreef, kreeg je reacties. En er waren dan 2 soorten reacties. Of mensen vinden je fantastisch, applaus. Of mensen hebben toch heel veel moeite met wie je bent en wat je schrijft. En in die tweede categorie heb ik een filmpje meegenomen van een man die ik thuis heb opgezocht. Dus laten we even naar het filmpje kijken. Ja, ik heb op het vertrek aangedrongen. Ja, meermaals. Ja, ik sta voor wat ik zeg. Ik schrijf geen lulverhalen. Ik ga alles goed na. Over Özcan Akyol is de laatste tijd veel geschreven. Hoewel hij zich in de Nederlandse taal zeer goed kan uitdrukken, komt hij als columnist veel tekort. Regelmatig heeft hij het over zijn vriendin en zijn o zo bij de hand dochtertje. Een columnist moet het nieuws duiden om de verrassende invalshoeken met scherpte. In Akyol bespeur ik dit alles niet. Ik heb al eerder bij de redactie op zijn vertrek aangedrongen. Tot nu toe tevergeefs. Nou, dat is geen malse taal. Ik ben benieuwd wie hier achter deze brief zit. Ik ga hem opzoeken. Hey, Goedemorgen. in levende lijven. Mag ik mijn jas uitdoen? Tuurlijk. Eerst even een kopje koffie. Mag het ook een glas water zijn? Oh, je drinkt geen koffie? Nee, ik even lust niet. geen koffie. Ja. Oh. Ja, je wordt altijd een beetje aangekeken alsof Ik dacht, je melaats bent. mensen maar... van jouw achtergrond, ik dacht dat koffie daar juist zo... Nee, thee. Zo, Nee, glas water is prima. alsjeblieft. Dankjewel. Ik moet zeggen, ik las de brief in BN De Stem. U wilt graag dat ik ontslagen word? Ja, ik heb op het vertrek aangedrongen. Ja, meermaals. Ja, ik sta voor wat ik zeg. Ja. Dus ik heb, het is eigenlijk een hele reeks columns. Bijvoorbeeld, wat mij ook irriteert, aanvallen op bepaalde politieke partijen, waarbij je eigen partijvoorkeur verraadt. Wat is mijn partijvoorkeur dan? Ja, je zit in de linkerhoek in ieder geval. Nou, absoluut niet. Ik heb nog nooit van mijn leven links gestemd, meneer. Maar dan mag ik de vraag stellen, Ja. waarom zet je mensen van FVD bijvoorbeeld Ja. in de extreemrechtse hoek? Juist dat Forum voor Democratie, hij is ideologisch bevlogen, dat mag ik wel. Hij is geen machtspoliticus, die Baudet. En hij wil juist iets heel links, het invloed van het volk, directe democratie. Dat is per se niet rechts. De SGP, daar ging je ook nogal tegen te keer. Ja, dat is zo'n feodale partij. Hè. Vrouwen hebben nog niet eens kiesrecht. Ja, dan denk ik, je komt voort uit de cultuur waar het 100 keer erger is. Uit wat voor cultuur kom ik dan voort? Het is waarschijnlijk dat je voortkomt uit cultuur waarbij de vrouw toch een zeer ondergeschikte rol speelt. Nee, helaas. Mijn ouders komen uit een religieuze minderheid, uit de Turkse samenleving. Dat zijn de Alewieten. Alewieten, ja. Die gaan niet naar een moskee, die lezen geen Koran, die bidden niet 5 keer, die doen niet aan de Ramadan. Dus ik ben helemaal niet in die cultuur opgegroeid. Dan heb ik dat mis. Dat zijn wel vooroordelen van u, hè? Nou ja, ik ging uit van het waarschijnlijke. Ik heb het idee dat u structureel ontevreden bent over de columnisten in de krant. Ja, het is natuurlijk, BN De Stem is een wijvenkrant geworden. Een wijvenkrant? Ja.
Dat is hij zeker. Oh, Ik zal hem even het zwijgen opleggen Ja. met jullie. Wat moet ik me daarbij voorstellen? En Nienke de Jong, die is hinderlijk positief. Hinderlijk positief? Dat bestaat ook. Wat is er mis met positief zijn? Over het algemeen niks. Maar je kunt bepaalde dingen nou eenmaal niet blijven positiveren. Vind je het zelf ook niet een beetje? Nou, ik probeer te begrijpen wat u zegt. Wat je Want die zegt. mannen zijn allemaal weg namelijk. Er Beschrijf waren het. eerst een mannelijke redactie, die zijn allemaal weg. Was er toen een goede mannelijke krant? Nou, ik vond het altijd een zwakke krant. Maar, en hoe lang heb je nou een abonnement? Een jaartje of 40 denk ik. Ik vond het altijd een zwakke krant. 40 jaar abonnement op ik- een zwakke krant. Stel, Toon, de hoofdredactie, luistert naar jouw verzoek en flikkert die eus uit de krant en zegt, Toon, we willen dat jij het gaat doen. Ja. Wat voor stukken zou je dan schrijven? Een voorbeeld is klimaat. Maar heb jij dan wel dossierkennis? Hou je alles Ja, bij ik of heb, zo? boven heb ik een aantal grote hangmappeladen, goed gevuld, Zou ik die dossiers misschien mogen zien? gerust. Ja? Ja. Ik ben wel nieuwsgierig naar geworden. Ja. Dit is je werkkamer, Toon? Ja, hangmappelaadje. Oh, kijk aan. Even kijken hoor. Wetenschappen, klimaat, milieu, PVV, migratie. Ja, je hebt ze allemaal echt gesorteerd op thema, hè? Stop massa-immigratie om verzorgingsstaat betaalbaar te houden. En als je brieven gaat schrijven, ga je dan ook eventjes in die mappen kijken of er nog meer informatie is? Niet altijd, maar als het echt iets is van, hé, ik schrijf hier iets, maar is dat wel zo? Ja? Want dan denk ik dat het zo is, maar dan kijk ik graag even na dat ik geen dingen schrijf die niet kloppen. Mag ik na deze ontmoeting nog wel gewoon columnist bij de krant blijven? Of? Je mag blijven. Ja? Ja. Oh, Nou ja, de verbeterpuntjes, Ja? ja, dat klinkt hoogdravend, maar zo bedoel ik het niet. Ietsje neutraler, als het even kan. Ja? Oké. En, Neutraler? nou ja, dat over je dochtertje, dat heb je 1 keer gedaan, 2 keer, ja, dat niet te veel. Want Niet te dan komt vaak een over beetje, dochtertje, oké. want dan scha je bij al die wijven van die krant. Ja, als ik al die zaken verbeter, dan mag ik blijven bij de krant. Absoluut. Ja. Ja, dat is Toon. Mag ik naar de volgende dia? Wat zo bijzonder was aan Toon, Toon die had gedachten over mijn afkomst, vooroordelen dus. Dat gaf hij zelf ook wel ruiterlijk toe. Ik zou uit een cultuur komen waar er toch niet zo'n lekker beeld is van vrouwen. Maar daarna heeft hij het wel over een wijvenkrant. Waarmee hij zijn eigen vrouwenbeeld toch ook wel verraadt. En het tweede punt dat ik wel even wil aanstippen hier, en dit is een wat meer universeel punt. Op het moment dat journalisten worden bejegend, schrijvers worden bejegend, hij zei het ook van, ja, ik wil toch dat je iets meer neutraal bent. Maar het punt is, de lezer is nooit neutraal. De lezer verwacht altijd van de journalist, en dat mag ook, maar ook van de columnist, dat hij neutraal zou zijn. Maar ja, je bent als lezer, en zeker deze meneer Toon, dat hebben jullie allemaal kunnen zien, die zit er niet echt neutraal in. Dus eigenlijk wat hij zegt is, en dat zeggen heel veel mensen, of je nu, toevallig is hij dan wat rechts georiënteerd, maar links is precies hetzelfde. Eigenlijk zegt hij, ik wil altijd lezen in de krant wat ik zelf ook voel en vind. Dan klopt het. En op het moment dat er iets staat wat niet strookt met mijn eigen opvattingen, dan ben je niet neutraal. Dan ben je partijdig. Maar als ik dus, wederom in het geval hij is dus rechts, als ik had geschreven van, ik ben echt, ik wil een cheerleader zijn van Forum voor Democratie. Ik had dat trouwens van extreem rechts ook nooit opgeschreven. Dat kwam ook uit zijn duim, maar maakt niet uit. Dan ben ik dus volgens hem een goede neutrale columnist. Dus dat maakt het ook altijd zo ingewikkeld voor ons columnisten. Van ja, hoe kan je iedereen toch op een juiste manier bedienen? Dat probeer je te doen door zo zuiver, integer mogelijk te handelen. Onafhankelijk mogelijk. Alleen dat wordt niet altijd zo ervaren. En daar heb je dus mee te maken. En dat kan dus leiden tot die dreigementen. Dit is natuurlijk een hele vriendelijke man. En uiteindelijk ga je zelfs een beetje van hem houden. Ondanks al zijn rare uitspraken. Maar dat kan dus ook leiden tot waar ik net mee begon. Namelijk dat je echt op een nogal onprettige manier wordt bejegend. Wat heet dat je zelfs doodsbedreigingen ontvangt. Dat je wordt gestalkt. En dat je ook politiebeveiliging moet krijgen. Alleen maar omdat je column schrijft. Maar goed, ik zei net even terloops van het is echt niet alleen aan rechts
besteedt aan dit soort praktijken. Ik heb even iets meegenomen wat toch weer steeds terugkeert. Ook omdat ik ermee te maken heb. U kent waarschijnlijk wel de praktijken van een politieke partij als DENK. Heel erg georiënteerd op een eigen achterban. Die je denk ik het meest zou kunnen definiëren als... nou goed, hoewel zij anders beweren, is het toch wel een partij die heel veel, vooral conservatieve allochtonen, op een of andere manier weet te raken. Met een nadruk op conservatieve allochtonen. Ik geloof niet als je vooruitstrevend en gewoon goed meedoet, dat je dan zo snel voor DENK zou kiezen. Maar het gaat mij even, ik wil ook helemaal niet politiseren vanavond, want het komt van links en rechts. Ik ga echt niet zeggen van, kijk, in die hoek doen ze het fout, in die hoek doen ze het ook fout. Het gekke is juist dat er heel veel overeenkomsten zijn. Het punt wat ik hier wilde maken, dat noem ik dan tribalisme en de moderne schandpaal. Tribalisme houdt dus vooral in dat heel veel mensen die actief zijn in de media, maar ook actief zijn in de politiek, tegenwoordig wordt onderwijs ook erbij gehaald, heel erg bezig zijn met hun eigen stam, om het maar even zo te zeggen. Dus heel erg bezig zijn met, ja, wacht eens even, wij zien er zo uit, wij hebben deze achtergrond, dus jij moet je ook gedragen naar hoe wij ons manifesteren, wat wij vinden en ook wat onze achterban nodig heeft. Tribalisme in het geval van die allochtone hoek waar ik uitkom, als het gaat om Turkse mensen, die kun je even, dit is heel zwart-wit, maar laten we het even voor de overzichtelijkheid op die manier indelen. Heb je het over de mensen die inderdaad nog heel erg een hang hebben om toch wel dat Turks zijn te cultiveren. Ook nog vaak met een religieuze inslag erbij. En dan heb je andere mensen die wat meer liberaler zijn geworden, wat seculierer zijn geworden. En daarom zich op een andere manier positioneren en ook meedoen in deze samenleving. En dit komt dus ook de hele tijd terug in de politiek. Zelfs in onze politiek zien we dat er Kamerleden zijn met een Turkse achtergrond, die door andere Kamerleden worden geschandpaald. Ik heb dit zelf ook in de praktijk mogen ervaren. Ik heb dat filmpje niet meegenomen. Maar het is wel merkwaardig als je op een gegeven moment... ik was toen aan het slapen, maar de volgende ochtend werd ik door duizenden mensen in het Turks uitgescholden. Geen idee waar dat vandaan kwam. Dus ik ging even googlen en toen stond de naam Van Hooijdonk erbij. U denkt, wat heeft dit met columns te maken? Van Hooijdonk, dat is een voetballer voor de mensen die niet van voetbal houden. Dus het bleek dat ik bij Studio Voetbal had gezeten toen die avond daarvoor. Dat klopt, daar was ik bij. Maar dat was al meteen, de volgende dag was dat opgeknipt. Er zat in een ochtendjournaal in Turkije. En toen werd ik nagesynchroniseerd door een Turkse man. En daar had ik gezegd... dat samen met Pierre, die het ook natuurlijk in de praktijk heeft meegemaakt, dat er in Turkije ook gewoon zakken geld op die manier wordt betaald. Dus dat niet alles netjes via de bank gaat. En ik beaamde dat, omdat ik ook contact heb in Turkije. Alleen, wat deed die voice-over, die man die mij ging nasynchroniseren, die maakte ervan dat ik van de Gülen-beweging was. Terwijl het gesprek daar helemaal niet over ging. Maar op een of andere manier werd er zo'n draai aan gegeven. En dat is dus ook tribalisme, want dat filmpje kwam ook natuurlijk in Nederland terecht. We hebben te maken met digitalisering, met globalisering. Dus ja, alles wat daar wordt uitgezonden kunnen we rechtstreeks hier volgen of anders komt het later wel in een filmpje. En dan zie je dat er partijen, groepen zijn die heel bewust jou een bepaald stempel willen geven, jou op een bepaalde manier een stigma willen geven, willen labelen, zodat jij daar later mee in problemen komt. En deze colleges die zijn natuurlijk helemaal ingericht op het thema vrijheid. Wat willen ze hiermee bewerkstelligen? Wederom willen zij hiermee bewerkstelligen dat ik mijn werk niet kan doen. Wat ik heb geschreven, wat ik heb gezegd, is al gebeurd. Maar ze willen dan zo'n klimaat ontwikkelen rond mij. Ze willen dan toch mij op zo'n manier intimideren dat ik toch wel ga nadenken van ja, wacht eens even. Ik heb dit nu geschreven op deze manier, of ik heb dat gezegd in dat programma, of ik heb zelf een programma gemaakt. Maar dit levert me wel steeds een hele bak aan shit toch wel op. En alle online drag en mensen op straat die naar je roepen, omdat ze het niet met je eens zijn. Dus eigenlijk het antwoord dat wij tegenwoordig hebben geformuleerd op mensen met wie we het niet eens zijn. Niet generaliseren, niet iedereen is zo, maar we zien dat het steeds meer postvalt in onze samenleving. Is mensen dan maar gaan beschimpen. En dit gebeurt dus momenteel in de Kamer. De Kamervoorzitter heeft er zelf ook heel erg veel last van. Namelijk op het moment, daar kan ik een heel goed praktijkvoorbeeld van geven. Op het moment dat de partij DENK had voorgesteld
om met het suikerfeest maar even geen stemmingen te doen, zodat de mensen die in de Kamer zitten en een islamitische achtergrond hebben, dat die dan, die kunnen niet bij zijn, dus ze kunnen niet stemmen. Op het moment dat onze Kamervoorzitter Katja Ariep zelf een Marokkaanse achtergrond heeft, dat afwees en zei, nou dat gaan we niet doen, er is geen meerderheid, werd zij 10 minuten later, een kwartier later, op de Facebookpagina van DENK en alle andere sociale media kanalen werd dat zo geknipt dat zij in beeld werd gebracht als kijk, andere jongens en meisjes met onze achtergrond, tribalisme. Jullie zien nu wat hier gebeurt. Zij is een van ons, maar toch ook weer niet. Want zij wil niet dat wij onze feestdagen op een goede manier kunnen uitvoeren. Of tenminste kunnen beleven. En dat zorgt dus voor hele nare situaties. Dat is een beetje het debatklimaat, discussieklimaat in Nederland. En voor veel redenen, voor veel mensen is dat ook een reden om zich niet meer veilig te voelen. Niet als we op evenementen zijn, evenementen als dit of bijeenkomsten. En dat leidt soms tot hele nare zaken. Kunnen we naar de volgende slide gaan? Ik weet eigenlijk, ik kijk wel steeds daar, maar ik weet niet wie het bedient. Er speelt iets anders mee. Mensen nemen ook de vrijheid. Kijk, we willen niemand natuurlijk inperken in hun vrijheid. Je moet ook de vrijheid hebben om te kunnen roepen dat bijvoorbeeld een parlement een nep-parlement is. Dat horen we vaak. Dat heeft Wilders een paar keer gezegd. Maar als je zegt dat een parlement nep is, dan zeg je dus eigenlijk ook dat je zo'n parlement ondermijnt. En dat mag je zeggen, dat is de vrijheid van meningsuiting en dat hoort ook bij die vrijheid. Alleen wat er wel gebeurt is dat je een enorme achterban hebt. En als je achterban ook daarin gaat geloven, dan wordt het wel een gevaarlijk spel. Het is weliswaar retoriek. En als puntje bij paaltje komt, dan zal Wilders ook gewoon ons parlement erkennen. Hij is er zelfs veroordeeld, dus weet je, het is niet zo dat hij dacht van ik accepteer dit niet of ik ga maar het parlement bestormen. Maar wederom in het narratief van mensen die het niet eens zijn met standpunten van andere mensen of die vinden dat zij juist veel meer vrijheid mogen nemen dan ze anderen gunnen, zie je wel dat dit soort uitspraken steeds vaker opduiken. En we hebben natuurlijk ook te maken gehad met een meldpunt voor docenten die misschien te progressief zouden zijn of in elk geval aan linkse indoctrinatie zouden doen. Ik kan u uit eigen ervaring vertellen, ik geef heel veel literaire lezingen op middelbare scholen. Al die docenten zijn enorm links. Dat klopt gewoon. Dus dat spreek ik ook helemaal niet tegen. Alleen of dat ook invloed heeft op het werk dat zij doen, dat waag ik wel te betwijfelen. Want als ze al bezig zijn met indoctrinatieprocessen, dan doen ze dat niet goed. Want want kijk naar de laatste verkiezingen. Er wint Forum pakt toch 13 zetels uit het niets. Kijk naar het kabinet met de VVD grootste. PVV werd tweede partij, zit weliswaar niet erin. Maar ja, CDA ging ook opeens allemaal rechtse praatjes. Dus denk ik wel van, oké, stel, ik ben het helemaal... Ik bedoel, dit is volgens mij ook een keer onderzocht. Ik geloof dat 80% aangaf inderdaad een beetje progressief te stemmen. Stel, dit is zo, dat er heel erg veel linkse indoctrinatie plaatsvindt of zo. Dan gebeurt dat niet op de juiste manier. Ik moet er wel bij zeggen, ik geloof niet dat er linkse indoctrinatie is. Ik geloof wel dat er linkse interpretatie is van de feiten. Waar ik me ook zorgen om maak is ten eerste de veiligheid van die docenten die nu te maken hebben met een meldpunt. Dus ja, je zou maar voor een klaslokaal staan en elk woord dat je uitspreekt moeten wegen, omdat je bang bent dat er daar weer een of andere bij de hand te knul met zijn cameraatje klaar staat om te registreren dat jij hebt gezegd dat het klimaat toch niet, dat het allemaal niet goed gaat en dat het allemaal heel warm gaat worden bij onze paarden. Aan de andere kant moet ik erbij zeggen, en dit is een trend wat ik meemaakte, want kijk, vrijheid is natuurlijk niet alleen voor één groep. Wat ik ook meemaakte, en dat was helemaal nieuw voor mij, op het moment dat Forum voor Democratie dus die verkiezingen stevig won, toen merkte ik in die lerarenkamers waar ik kwam, dat de docenten ook, een aantal docenten ook gewoon durfden toe te geven van ja, wat heb jij gestemd, wat heb jij gestemd? En een aantal zei dan Forum voor Democratie.
En dan werden ze echt aangekeken alsof ze melaats waren. En er was echt een shock van, hoe kun jij nou op Forum stemmen, weet je wel? Je bent een jonge vrouw, we hebben toch allemaal goed voor elkaar. En hoe kan het nou? Maar dan denk ik van, ja, maar dat is ook niet goed. Ik bedoel, iemand moet gewoon de vrijheid kunnen hebben om te zeggen dat ze hebben gestemd op een partij die weliswaar niet de jouwe is. Maar je moet er toch wel over kunnen praten. Ik was in Doetinchem, geloof ik, tijdens de Boekenweek. En daar was inderdaad zo'n dame die het daar zei. Nou, er ging echt een shock gewoon door die hele school. En ik liep naar de zaal waar ik moest zijn. En daar wisten ze al dat iemand in de kantine had gezegd, of in de lerarenkamer had gezegd dat ze op Forum had gestemd. En later kwam ik dat steeds vaker tegen. En dan zie je toch ook wel dat we elkaar heel erg zo in zo'n greep houden van, ja, wat moet ik vinden, wat moet ik denken. Het probleem is denk ik vooral dat je er niet over praat. Je praat wel over elkaar, maar je praat niet met elkaar. Hoe komt iemand tot zo'n beslissing? Waarom maakt iemand die keuze? Dus het grotere verhaal hiervan is, we hebben het al gehad over de politiek. Veel mensen zijn kennelijk hun vertrouwen in gevestigde politici kwijt. Dat wordt ook gezegd dat nu zo'n nieuwe partij een enorme opmars beleeft, omdat dat dan ook een proteststem zou zijn. Nou, dat is allemaal goed indenkbaar en goed te begrijpen. Alleen op het moment dat je gaat twijfelen aan onze instituten, en daar maak ik me vooral heel erg zorgen om, dan gaan we wel een heel gevaarlijke kant op. Als je het hebt over een nep-parlement, als je het onderwijs niet meer serieus neemt, als je rechtspraak ook niet meer serieus neemt. U kent allemaal waarschijnlijk het woord de D66-rechter, wat dus eigenlijk impliceert dat heel veel rechters op D66 zouden stemmen. Wat wederom wel weer zou kunnen kloppen. Alleen of dat nou ook invloed heeft op de manier waarop zij vonnissen, dat is weer een ander ding. Maar je ziet dat wij als samenleving, en dat komt vaak van één kant, soms van twee kanten, ook steeds meer gaan twijfelen en tornen aan de pilaren in onze samenleving. Aan dingen die altijd gewoon waren, de fundamenten. En dat wij die steeds meer in twijfel gaan trekken. En daar maak ik me toch ook wel zorgen om, moet ik zeggen. Vooral iemand die in de media werkt. Als journalist ben je tegenwoordig helemaal een paria. En wordt aan alles getwijfeld. Zeker in de tijd van fake news. En in de tijd van worden we beïnvloed door algoritmes of weet ik veel wat. Merk je dus ook dat de rol van een journalist en een columnist, wat ik ben, ook steeds verder onder druk komt te liggen. En dat laatste, daar wil ik nog even op doorgaan, als we naar de volgende dia kunnen gaan. Dit. Ja, dia, slide, ja, oké. Want op die week dat ik ervoor koos om naar buiten te treden met alle online dreigementen waar ik mee heb te maken en mijn stalker. En ik moet zeggen, ik heb momenteel nog steeds last van mensen die mij op die manier bejegenen, maar dat ligt nog allemaal bij de recherche. In die week had ik heel veel contact met de politiek en met OM wederom, rechercheurs. En toen werd er gezegd van Eus, er gaat iets komen. En dat is bedoeld voor jouw beroepsgroep. En werd mij gevraagd, zou jij misschien, juist omdat die zaak van jou nu speelt, zou jij daarmee naar buiten willen treden? En wat was dat? Dat was een meldpunt, persveilig, voor de mensen die het niet kunnen lezen, wat ik me goed kan voorstellen. Persveilig houdt in dat er een meldpunt komt voor schrijvers, columnisten, journalisten, eigenlijk iedereen die iets in de media doet, om meteen te melden op het moment dat je dus bedreigd wordt of dat je voelt dat jou het werk onmogelijk wordt gemaakt. Dus dan kun je dus wenden tot dit meldpunt. Ik sta daar een beetje dubbel in. Ten eerste, het is natuurlijk heel tragisch dat wij kennelijk in een land leven. We hebben het vaak over Turkije bijvoorbeeld. We hebben het over Hongarije, we hebben het over Polen. Maar kennelijk hebben wij in dit land ook een meldpunt nodig om journalisten het werk zo eenvoudig mogelijk te maken. En in elk geval dat ze geen last hebben van bedreigers en andere idioten die er een sport van hebben gemaakt om op hun zolderkamertje allerlei berichten de wereld in te sturen, in de hoop dat dan de journalist zijn mijl houdt. We hebben het zover laten komen. Aan de andere kant, ik zei dus, ik sta er dubbel in. Waarom sta ik er dubbel in? Omdat ik denk dat een meldpunt, klinkt een beetje gek naar alles wat ik net heb gezegd, slaat gewoon nergens op.
Want als ik bedreigd word, moet ik gewoon naar de politie kunnen gaan. En dan moet de politie aan de slag gaan met mijn bedreiging. Waarom moet ik via een omweg naar een meldpunt, alsof ik een ander soort burger ben dan gewone burgers? Nee, dit is een hele concrete bedreiging die ik ontvang. Nou, ik zal niet woordelijk herhalen wat ik laatst weer kreeg, maar dit is gewoon strafbaar. Weet je? Dat kun je toetsen, dat kun je beoordelen en je weet dat het strafbaar is. En dan kom ik eigenlijk bij het allerbelangrijkste punt. En dat is denk ik ook wel een onderwerp waar we met z'n allen over na moeten denken. De manieren van opsporing. Kijk, er wordt vaak nogal lichtzinnig gedaan over internet. Want ik vertelde net al, er lijkt op internet een soort wetteloosheid te heersen. En hier buiten, als je je misdraagt, dan word je gewoon meteen opgepakt. Het probleem daarvan, en dat ondervind ik ook heel erg, en dat merk ik ook door alle gesprekken die ik voer met de recherche. Het probleem daarvan is het volgende. Op het moment dat iemand hier in het publiek... ik kijk jou even aan, gewoon met je man bent. Sorry, ik denk die vrouwen doen dat niet. Op het moment dat daar iemand zit die bedenkt van... ik ga via een anoniem account op Twitter of Facebook Eus bedreigen... omdat ik het niet eens ben met zijn standpunt over het nieuwe VVD-beleid... dan heeft de Nederlandse politie een probleem. Want ze kunnen gewoon niet achterhalen wie hij is. Ze moeten rechtshulp gaan zoeken, of tenminste opsporingshulp gaan zoeken in Amerika. Want die bedreigingen komen vaak via Twitter of via Facebook. Dus dan moet onze politie, die moet een aanvraag gaan doen, ergens in Amerika bij een commercieel bedrijf. Dat duurt weken, maanden soms. Dat commerciële bedrijf gaat een keer toetsen of daar echt een grens is overschreden. En dat is zeer merkwaardig, kan ik jullie vertellen, want freedom of speech in Amerika is veel ruimer dan bij ons. Ik kreeg bijvoorbeeld een heel concrete bedreiging van, ik ga je dochter verkrachten zoals Anne Faber is verkracht. Zo, dat wij denken van, nou, dit is beneden alle pijl, denken wij. Dat is gekomen bij Twitter. En die wilde dan toch aanvullende informatie, want ja, misschien was het toch wel freedom of speech dat die persoon dat schreef. Dus je hebt te maken met een gekke situatie dat wij hier een wet hebben en dat we regels hebben. En die rechercheur die stond gewoon te koken van woede, want die heeft dan ook kinderen en zo. Die weet gewoon van dit kan niet, dit is gewoon zo laag, dit is het laagste van het laagste. Want je moet ook context hebben. Zo'n Amerikaan begrijpt natuurlijk ook helemaal niet de context van zo'n uitspraak. Maar die zeggen van ja, dat doen we niet, weet je wel. We gaan niet de gegevens vrijgeven van deze personen. Dus de merkwaardige situatie is dus dat iemand kan zich hier misdragen. Zijn misdragingen worden beoordeeld door Amerikanen die een ander rechtssysteem hebben. Die gaan ons dan vertellen van nee, dat is niet strafbaar. En daarom kun je die persoon niet achterhalen. Dus dat is de situatie. En ik heb met veel mensen uit de politiek, met advocaten, met andere journalisten hierover gepraat. En eigenlijk vindt niemand dit wenselijk. Niemand wil dit en niemand accepteert dit. En toch kunnen we er niks tegen doen. Dus dan ga je een beetje nadenken. En daar is zo'n vrijheidscollege misschien ook wel voor. Dat heb ik toen ook gedaan van hoe kunnen we dit tackelen? Ten eerste lijkt het mij heel erg zinnig. Als het puur gaat over de opsporing, om commerciële partijen, en dat moet eigenlijk op geopolitiek niveau gebeuren, dus dat moeten ook onze politici gaan doen, om dat soort bedrijven te gaan dwingen om een soort servicecenters te gaan hebben in andere landen. Dus Twitter zou bijvoorbeeld een servicecenter in Duitsland kunnen hebben, dat dan ook dient voor België en Nederland, zodat het lijntje in elk geval veel korter is en ook de materie, dat die beter wordt begrepen dan wanneer je dus zo'n lang traject moet bewandelen. Dus ik zou heel erg pleiten voor servicekantoren van Facebook, van Twitter, in alle Europese landen zelfs, waar dit soort uitingen veel voorkomen. Ik moet zeggen trouwens, dat las ik laatst ook in een onderzoek, nergens ter wereld wordt er zoveel gescholden en bedreigd verhoudingsgewijs als in Nederland. Wij zijn daar wel echt uitblinkers in. Jullie mogen zelf nadenken waar dat vandaan komt. Ik heb het niet zo goed kunnen traceren waar dat nou vandaan komt. Maar op een of andere manier schijnen wij in Nederland daar heel erg goed in te zijn. Zijn er in de zaal mensen die online bedreigen en zo? Ik probeer het altijd, maar er is nooit iemand die een vinger in de lucht steekt. Aan de andere kant, op het moment dat je dus doorhebt, vooral in een land bij ons waar het zo moeizaam gaat. Misschien kunnen we naar de volgende.
dia. Op het moment dat het dus zo moeizaam gaat, kunnen we ons gaan afvragen van oké, wij kunnen dit probleem kennelijk intern op deze manier niet regelen, zoals het nu ingericht is. Wat moeten we dan doen? En eigenlijk wilde ik dat met jullie gaan bespreken straks. Ik heb daar namelijk wel ideeën over. Ik denk dat internet is iets wat ons is overkomen. De sociale media kwamen er achteraan. Alleen, kijk, op het moment dat je een rijbewijs moet... als je een auto wil rijden, dan moet je een rijbewijs hebben. Hè? Want dan leer je hoe je moet rijden. Maar toen de auto net kwam, toen hoefde dat niet. Toen, als je een auto kon betalen, dan kocht je een auto en dan ging je rijden. En in het begin, ik weet niet precies wat voor periode dat was, maar toen hadden ze al 4000 ongelukken te pakken in een heel kleine periode. Want ja, iedereen had wel zo'n auto, maar niemand wist hoe die in zo'n auto moest rijden. En waarom gebruik ik dit als een metafoor? De generaties, kijk, die wat oudere mensen, die ga je niks meer leren op de zolder. Die vindt het al heel geweldig dat ze een held van vroegere week valt, of juist een anti-held, dat ze die kunnen uitschelden of zo. Maar ik denk dat we in het onderwijs eens moeten gaan kijken naar, moeten wij ook niet aan een soort internetopvoeding gaan doen, of een soort social media opvoeding gaan doen, om uit te leggen dat op het moment dat jij je misdraagt, Instagram is momenteel heel erg populair bij een bepaalde doelgroep, laten we zeggen 12 tot 40 denk ik, vooral die veel vloggende dames ook en ook heren en alles, noem maar op. Dat is iets wat momenteel heel erg hip is, maar niemand heeft ons uitgelegd van ja, hoe werkt dit en wat zijn de gevolgen. En waarom zeg ik dit? Ik heb ook wel eens een aangifte gedaan tegen iemand en er bleek een jongetje van 16 te zijn die me dan dood wilde omdat ik de linksback van Ajax niet zo goed vond in een bepaalde wedstrijd. Maar die jongen weet niet wat de gevolgen kunnen zijn van zijn uitingen. Dus als je gewoon al op school... dat kan op de basisschool zijn, dat kan in het voorgezet onderwijs zijn. Als je gewoon eens een keer, dat hoeft niet eens vast in het curriculum te zitten. Als je gewoon 1 keer per week of misschien 1 keer per maand even gaat uitleggen aan de hand van praktijkvoorbeelden ook van kijk, een jongen heeft Eus bedreigd, heeft 4 dagen vastgezet, stalking, alles. Dus jongens, jullie denken misschien wel dat je alle vrijheid kunt nemen op internet, maar zo werkt het dus niet. Zo werkt het dus niet. Geef een paar praktijkvoorbeelden en ze zullen zien, oké, shit, we moeten die gast van Temptation Island toch maar niet gaan bedreigen, want dat komt toch wel weer terug. Temptation Island is ook echt zo'n programma waar een heel Instagram cultuur op zit, daarom gebruik ik dat. En omdat ik er graag naar kijk. Maar ook dat weer terzijde. Dus het is gewoon opvoeden. En ten tweede, je hebt gewoon mensen te maken, je hebt met een generatie te maken die je niet meer kunt opvoeden. En dan vraag ik me af, en dit is een beetje gevaarlijk wat ik nu ga zeggen, vooral omdat we het over vrijheid hebben. Ik wil niemands vrijheid ontnemen. Laat dat even duidelijk zijn, want de vorige keer dat ik dit vertelde was er even een misverstand. Ik wil niemands vrijheid ontnemen, maar ik wil wel dat iedereen vrijheid als plicht en de verantwoordelijkheid van zijn vrijheid voelt. Wat ik daarmee bedoel, op het moment dat jij toegang wil tot een platform, laat ik bijvoorbeeld de correspondent noemen. Dat kennen jullie misschien wel. Dat zijn wat langere stukken, wat intelligentere stukken, wat meer over nagedacht is. Daar hebben de mensen gewoon de verplichting om lid te worden. Je hebt niet de verplichting, ook gratis deze, maar op een gegeven moment kun je donateur worden, kun je inloggen. Dus je weet precies met wie je te maken hebt als er gereageerd wordt. Waarom zouden wij niet techbedrijven die zoveel gekte, zoveel agressie en zoveel misstanden faciliteren, waarom zouden wij dit soort bedrijven niet ook verplichten om toch iets van een controle te doen? En dat kan bijvoorbeeld al zijn, dat is mijn suggestie, als het gaat in Nederland bijvoorbeeld, bij een krant, laten we zeggen het AD waar ik zelf werk, laten we zeggen dat je alleen kan inloggen als je dat doet met je DigiD. En op het moment dat je met je DigiD inlogt, je hebt nog steeds alle vrijheid. Dus nogmaals, ik wil niemands vrijheid afpakken. Dat zou heel raar zijn tijdens een vrijheidscollege. Maar wat ik wel wil zeggen is van op het moment dat jij weet dat wij kunnen achterhalen dat Pietje Jansen uit Nijmegen dat bericht heeft geplaatst, ben je dan nog steeds zo moedig genoeg om dat bericht te plaatsen? En nog de tweede, je moet altijd moed tonen en dapper zijn.
Tweede is veel belangrijker. Durf je dan nog steeds een wet te overtreden? Op het moment dat jij weet dat wij jou kunnen traceren, dat wij jou kunnen herleiden. Ik ben voor transparantie. Ik sta open voor kritiek. Al mijn collega's staan ook open voor kritiek. Je mag ons alles schrijven en zeggen wat je wil. Maar je mag niet zeggen dat je mijn hoofd van mijn romp wil afsnijden. Ja, dat is niet de manier waarop we met elkaar omgaan. En op het moment dat mensen zich dus bewust worden van het feit dat zij daarop aangesproken kunnen worden, denk ik dat je al een heel groot deel van die agressie wegneemt. Dus ik heb het over opvoeding aan de ene kant en controle aan de andere kant. Ik weet dat dit nogal, ik weet niet of het vooruitstrevende gedachten zijn. In elk geval zijn het nieuwe gedachten en het zijn voor sommige mensen nogal gevoelige gedachten. Maar ik zou het toch wel graag straks met jullie daarover willen hebben. Dan gaan we naar de volgende plaat. Dat is dus precies om deze reden. Uitdelen kunnen we allemaal heel goed. En vooral als het anoniem is, vanuit je veilige zolder, zoals ik net zei. Maar incasseren is wat moeilijker. En de uitspraak van je behandelt mensen zoals je zelf ook behandeld wil worden. Spreekt voor zich, iedereen kent het. Maar veel mensen hebben toch moeite om ernaar te handelen. Wat ik wens voor ons land, wij zijn toch een soort gidsland met alles. Wij zijn progressief, wij staan open voor debatcultuur. Wat ik heel graag zou willen voor ons land is dat wij ook op dit niveau wat beschaafder gaan worden. Want wij noemen onszelf een beschaafd land, maar we wonen wel in een land waar journalisten beveiligd moeten worden, waar politici beveiligd moeten worden, waar cabaretiers bepaalde grappen niet meer durven te maken. En er zelfs docenten zelfs worden verdacht gemaakt en gecriminaliseerd omdat zij misschien of links of rechts zouden zijn. En is dat nou echt het vrije land waar wij altijd zo trots op zijn en waar wij ook als we in het buitenland over praten? Misschien ligt dat toch net allemaal wat genuanceerder dan we denken. En misschien moeten we toch iets meer ons best doen om wel dat land te worden dat we misschien ooit waren. Of in elk geval alsnog kunnen zijn. Daar wil ik u nu bij houden, Jacco. Hartstikke mooi. Alvast even applaus voor Eus. Wij gaan zo met jou verder praten. Ga even lekker zitten. Ja. Op de stoel, neem even plaats. Op de andere graag. Op de andere dan? Ja, dat is allemaal weer zo. Dan kom je nog mooier in beeld zo Om meteen. een bank te kiezen. Nee, bij ons niet. Nee, vastgebankt. We hebben natuurlijk ook altijd... we gaan dus zo verder praten, dus kunt u al uw vragen stellen, et cetera. Daarvoor hebben we Marianne ook in huis. Daar staat ze. Ja, Marianne, ja. Inderdaad. Dus als u straks wat wil vragen, steek even de hand op. Ja, even goed uw hand opsteken. Ik ben niet zo groot. Even goed zwaaien. Ja, dan komt ze naar je toe, want dan kan ook iedereen het horen, ook iedereen die kijkt. Maar we gaan eerst even naar muziek. En dan wel van een hele bijzondere gast. De nieuwe ster aan het Hollandstalige firmament. Nog heel bedreigd vrij. Nog nooit bedreigd. Helemaal nog nieuw en maagdelijk. Dames en heren, laat u horen voor Huub Prins. Yes. Technologie, waar breng jij mij in hemelsnaam naartoe? Het maakt me bang. Ik zweet mijn eigen ledematen van mijn lijf. Kap ermee, verstik mij niet met ideeën uit L.A. Het maakt me bang. Iedere dag voel ik mij meer alleen. Het internet kent geen gevoel zoals wij mensen zelf.
Emotieloos kijkt mijn mobiel mij aan. Het toekomstbeeld, pas ik daar eigenlijk nog wel in? Ik heb geen idee. Nulletjes en eentjes zijn dan de meerderheid. Volgens mij snijden wij onszelf hiermee in de vingers met de streken van de technologie uit Amerika. Je zou toch bijna denken dat er opzet in het spel is van de nerds. Je zou toch bijna denken dat er opzet in het spel is van de politiek. Volgens mij snijden wij onszelf hiermee in de vingers met de streken van de technologie uit Amerika. Je zou toch bijna denken dat de opzet in het spel is van de nerds. Je zou toch bijna denken dat er opzet in het spel is van de politiek. Huub Prins, geweldig. En wat ik nog het mooiste vind hiervan, Eus, is dat ik weet dat dit lied gisteren is geschreven, speciaal voor deze uitzending. Oh, dat is een andere. Oh. Kom nog. Nou, hij past wel heel goed bij wat je net... Ja, ik dacht dat hij hem eigenlijk ter plekke had geschreven. Ook omdat het papiertje bij zich had. Nee, het sloot heel goed aan. Ja, het sloot heel goed aan. Ja. Even over jouw laatste punt, hè? Want jij omkleedde het met een heel aanloopje. Van ja, ik wil echt niet vrijheid ontnemen. En dan ben ik de laatste die de vrijheid wil ontnemen. Je mag alles zeggen. Maar, waarom nam je dat hele aanloopje? Waarom was je bang verkeerd begrepen te worden over dat je zegt... ik vind gewoon dat het beter controleerbaar moet zijn wie wat zegt. En als je over de grens gaat, dat je gestraft moet worden. Ten eerste omdat het een gecompliceerd verhaal is. En op het moment dat je tot een verhaal komt, moet je wel even je bouwstenen ook laten zien. Vandaar die aanloop. Ten tweede, je hebt klimaatdrammers in Nederland, maar je hebt ook privacy-drammers in Nederland, om even zo te zeggen. En dat zijn de mensen die dan meteen denken van, ja, wacht eens even. Ik mag toch wel het recht hebben om anoniem iemand zijn moeder en zo weet ik veel wat dit te verwensen. En ik denk van niet dus. Vandaar dat ik hem zo secuur mogelijk opbouwde. Zodat mensen zo zouden inzien van ja, jij mag mijn moeder dit en dat toewensen. Maar dan wel met je eigen naam. Ja, is deze gedachte ook onderdeel van een groter iets? Volgens jou, wat niet alleen hier speelt, al blijken wij wel erg goed te zijn in bedrijven in Nederland... Je ziet nu wat er in Nieuw-Zeeland is gebeurd, waar iemand online is geradicaliseerd. Ja. En die zegt, ja, voor de zomer hebben wij wetgeving dat gewoon... maakt niet uit welk gewelddadig gedachtegoed je aanhoudt, maar dit gaat niet meer lukken hier in Nieuw-Zeeland. Dat je daar gaan we iets tegen doen. Ja. Is het misschien toch een wereldwijd iets dat we toch meer controle moeten krijgen op? Jacco, dat is een heel intelligente vraag die je stelt. Nou, die hebben we maar in de pocket. Ja, bedankt. Gebeurt dat niet vaak dat je dat doet? Ja, je bent de eerste die het zegt. Ik ben je eeuwig dankbaar. Nee. Nee, ik heb Jacco eerder meegemaakt. Hij kan heel aardig zijn. Nee, het gaat er natuurlijk wel om dat inderdaad zeer extremistische ideeën kunnen ontstaan op internet. Dat hebben wij zelf ook in de praktijk kunnen zien. Jij noemde Christchurch net, maar het gaat ook over het hersenspoelen of indoctrineren zelfs van jonge jongetjes die opeens moslimfundamentalist worden. Puur om hun criminele verledens wit te wassen. Ook om controle te houden op deze groep denk ik dat het verstandig is als wij die vrijheid van die mensen niet gaan afpakken, maar iets meer gaan kanaliseren en iets beter in de gaten gaan houden. Ja. Want ik denk, als die jongen van Christchurch, dat ging toen op 4chan was dat geloof ik, waar hij vooral bezig was. 8chan, ja.
Ja, weet iedereen wat dat is trouwens? Ik zeg het wel, maar... Nou, 8chan en 4chan zijn 2 boards waar je eigenlijk anoniem alles op kan zeggen. En waar elkaar ook echt enorm opstookt om de meest vreselijke dingen te zeggen over alles wat niet een man is die alleen thuis zit achter zijn computer. Precies. De rest is eigenlijk de sjaak. En daar heb je precies de essentie te pakken. Ze hebben de vrijheid om te kunnen radicaliseren daar. Volledig anoniem. Niemand weet wat daar gebeurt. De politie, de recherche, weet je, niemand had het in de gaten. En op het moment dat je dus wel controle uitoefent op wat mensen vinden. Dus ja, sorry weer voor de voorzichtigheid, maar ze mogen vinden wat ze willen. Maar dan kan je wel op tijd bij zijn. Op het moment dat die jongen eerder op hun radar was en ze hadden hem bepaalde uitingen zien doen, dan was het goed denkbaar geweest dat ze hem ook op tijd hadden ingerekend, in plaats van dat hij ook nog een keer zo'n cam had geïnstalleerd en dacht, nou, dan ga ik helemaal voor die social media fame. Dan ga ik ook nog een keer registreren hoe ik 50 mensen neerknal. Om even oneerbiedig te zeggen, dat is natuurlijk vreselijk wat daar gebeurd is. Het is wel iets, en dan gaan we naar de zaal hoor. Het is wel iets, die techniek had hij juist weer vanuit Irak en Syrië, waar veel IS-strijders gewoon rondreden en gewoon mensen ook maar neerschoten. En het ook precies zo weer filmen. Ja. Dus het gek is, waar hij tegen was, haalt hij ook zijn Ja, maar dat is inspiratie ook, vandaan. dat valt mij ook heel erg op aan de extremen met wie ik te maken heb. Want het zijn natuurlijk altijd de extremen die anderen dood willen maken, de mond willen stoeren, bedreigen. Zij denken dat zij heel anders zijn. Hè? Laten we nemen een moslimfundamentalist of iemand uit de extreem rechtse hoek. Zij denken dat ze heel anders zijn. Maar op het moment dat zij iemand zien of iets zien wat hen niet bevalt, dan bedienen zij zich van precies dezelfde methodiek. We hebben het gehad over doodsbedreigingen vandaag. We hebben het gehad over, nog niet eens over laster, maar wel over stalking of weet ik veel wat. Het is niet zo dat één groep een monopolie heeft op het... om zich op die manier te manifesteren. Ze doen het allebei. En gek genoeg is dat juist weer wat die 2 groepen verbindt met elkaar. We gaan eens naar de zaal. Er zijn vast mensen die een vraag of opmerking hebben. We gaan daar eerst naartoe. Marianne komt naar je toe. Je mag niet zelf de microfoon beethouden. Nee, die hou ik vast. Wat is je naam en wat is je vraag? Ja, ik ben Frank dos Santos. En ik wil zeggen dat na de Tweede Wereldoorlog hebben ze een experiment gedaan. Hebben ze mensen met maskers hebben ze op laten doen en moesten ze mensen martelen. Zij wisten niet dat die apparaat helemaal niet werkte, maar ze moesten dat toch alsnog wel doen. En die mensen die met die maskers daar stonden, die deden dat ook echt. Ze wouden dus kijken wat het dus deed als mensen dus een masker op hadden. Nou, het blijkt gewoon dat mensen met maskers op tot veel in staat zijn. Ik zie internet ook gewoon niet anders dan een masker die jou daartoe in staat brengt. Wat ik denk, wat jij dus zegt, van dat ze moeten opvoeden en dat er moeten straffen opkomen, dan denk ik niet dat je daar het probleem mee verhelpt. Want het probleem zit in de mens zelf. En ik denk wel wat heel goed is wat je zegt, van die DigiD. Mensen moeten niet meer gewoon anoniem op internet kunnen. Dus dat het wel transparant is wie datgene zegt. Dan denk ik dat uiteindelijk het volk zelf deze mensen gaat corrigeren. En dat komt er meer vanuit het volk. Maar ik denk als je de straffen en dat soort dingen op gaat gooien, ga je niet het probleem verhelpen. Wat dat eerste zijn we dus eens, daar hoef ik niet op in te gaan. Maar wat dat tweede betreft, ik denk het juist wel. Want op het moment dat je altijd voelt dat jij een uiting kan doen, zoals die jongen met wie ik begon, die opeens 4 dagen vast zat. Die jongen, daar is mee gepraat, die wist helemaal niet dat dit ook kon gebeuren. Die ging voor het eerst nadenken over dat wat je op internet doet, dat in de fysieke wereld ook gevolgen kan hebben. Dus in dit geval zou het dan symptoombestrijding zijn, maar daarom gooide ik ook dat onderwijs erin. Dat vind ik belangrijk dat die jongen niet op zijn 30ste, nadat hij het al heeft gedaan, kan zeggen van ik wist het niet. Maar dat hij inderdaad op school al heeft geleerd van, wacht eens even, ik kan niet tegen die man van televisie op internet gaan zeggen dat ik zijn dochtertje kom opzoeken, want ik weet waar ze op school zit. Want ik weet nu dat ik daar straf voor ga krijgen later. En natuurlijk, je zou het probleem niet helemaal verhelpen, daar ben ik met je eens. Maar je kan het wel enigszins beteugelen, enigszins iets meer controle op uitoefenen. En mijn idee nu is, en eerlijk, dat zeggen de rechercheurs ook off the record tegen mij, van ja, wij weten het eigenlijk ook nog niet zo goed. Voor ons is het ook heel nieuw. Vooral ook omdat er steeds weer iets nieuws bij komt.
Want dan is opeens dat populair en dan zijn ze weer daar. Wij kunnen niet zo snel meebewegen met die groep die zo actief is op internet. Ja, maar ik denk inderdaad wel dat je wel moet uitkijken. Tuurlijk heb je een stukje opvoeding, maar ik denk wel dat je moet uit gaan kijken dat we niet naar censuurpolitiek gaan. Hè, Nee, maar wat je zegt van ietsjes meer controle. Ja. Ja, begin met een ietsjes Ja. controle. Ja. Hè, voor nu. Nee, maar kijk. waar zit straks de Kijk, grens? maar dat is dus de reden dat ik zo voorzichtig begon. Censuurpolitiek, hoorde je dat? Maar dat wil ik helemaal niet, hè. Jij mag inloggen op Facebook en jij mag zeggen... Eus, ik vind je echt een waardeloze vent, weet je. Dat mag je tegen mij zeggen. Ik vind je een topper. Hoor, dus. Nee, bij wijze van. Ik bedoel, hij dan. Ja, sorry, ik wijs weer. Ik vind je waar... Dat mag. Iedereen mag dat tegen mij zeggen. Dat is helemaal niet het ding. Het ding is van... dan krijg ik soms vragen van mensen van... Ja, wat moet er veranderen in het wetboek? Er hoeft niks te veranderen in het wetboek, want alles staat al in het wetboek. Alleen het moet online ook nageleefd worden. Dat is mijn punt vooral. Van, ik hoef niet nieuwe wetten te bedenken. Smaad, laster, discriminatie, noem maar op, intimidatie, stalking. Het staat er allemaal al. Alleen, ook op internet, alsjeblieft navolgen. En niet alleen in de echte wereld. Dankjewel. Alsjeblieft. De volgende. Wie wilde wat zeggen, opmerken of vragen? Marianne komt naar je toe. Nou, ik bijt ook niet. Dus dat hoeft je niet te weerhouden om een vraag te stellen. Het was een heel helder verhaal volgens mij. Ja, maar we draaien het even om. Want jij zei, waar ik het wel met jullie over wil hebben is, straks, waar ik over wil nadenken is, wie hier in de zaal zegt, nou ja, ik vind het heel erg leuk en aardig, maar eigenlijk zie ik het niet zitten dat we meer worden gecontroleerd op wat we online doen. Hè? Dus hier, daar, Ja. deze mevrouw, leg eens uit, waarom? Wat is je naam en leg eens uit waarom je dat vindt. Mijn naam is Pınar Gezmen. Mijn afkomst is Turks. Ik vind dat het... voelt een beetje raar hoor, dat ik zo praat. Ik vind niet... Ik ben niet 100% mee eens wat u zo net zei over de controle van de internet. Want dan wordt mijn vrijheid ook beperkt als ik echt iets wil zeggen. Want of moeten wel bepaalde maatregelen komen waarover ze meer controle moeten hebben. En dan voelt het alsof het alles in een hokje geplaatst wordt. En aan de andere kant, het is ook toch een soort van een vrijheidsbeperking. Kijk, we weten dat het vrijheid heel uitgebreid is en heel breed is. En we kunnen van alle kanten op kijken. Alleen als er iets beperkt wordt, maakt niet uit van welke kant, minder of meer. Het wordt beperkt. Maar zou jij dan op de koop toe willen nemen dat bijvoorbeeld tegen jou wordt gezegd, je schrijft over iets op Facebook en dat de mensen anoniem kunnen zeggen, ja, ik weet waar je woont, ik ga je opzoeken, kijk elke dag achter je schouder om, want we komen naar je toe. Kijk, Neem je dat dan op de koop toe? Nee, het is natuurlijk wel heel vervelend. Als ik zoiets meemaak, zou ik wel heel vervelend vinden. En zou ik ook op een juiste manier een oplossing willen zoeken. Naar de politie gaan of iets. Maar ik vind wel, we moeten wel voor de vrijheid beide kanten kijken. Niet alleen van de kanten van waar we ons bekend maken, maar ook anoniem maken. Want Mag ik daarom zo is het vragen? anonimiteit. Ik snap niet, wat is je vrijheidsbeperking nou precies in deze? Dat is mij niet duidelijk. Nee, Want jij zegt ik van voel als me het niet, zo is... niet als dat zegt mijn als- vrijheid beperkt wordt. Alleen Ja. als er een bepaalde controle komt over internet, over bepaalde dingen geschreven wordt, Ja. dan wordt het vrijheidsbeperkt van Maar iemand anders. jij wordt toch ook gecontroleerd als je in de auto zit? En je wordt ook Ja, en gecontroleerd... ik voel me niet dat mijn vrijheid beperkt wordt. Alleen het punt is, als er op internet of online een controle komt over iemand die anonimiteit wil bewaken of zijn anonimiteit wil beschermen, dat kan dan dus niet. Ik denk dat je bedoelt dat je... Bedoel je dat je de vrijheid om anoniem te zijn, dat je die vrijheid wil bewaken? Tuurlijk. Eus. Dus, Ik zeg het natuurlijk omdat het mensen daarvoor ook kunnen kiezen. ja. Dus dat mensen de keuze blijven hebben om anoniem te kunnen zijn. Eus. maar, Reactie. en gaat het dan om een bepaalde omgeving? Sorry, ik snap nog niet helemaal... Nee, niet helemaal alleen over een bepaalde omgeving. Ja. Omdat het zo net een vraag was over de anonimiteit en online. Ja. En dat moet bewaakt worden, dat moet niet gecontroleerd Nee. worden. Nee.
Ja, controle is op zich sowieso een beetje raar. Ik zou ook zeker niet willen bepleiten. Je hebt natuurlijk op internet hele verschillende dingen die je nu kunt doen. We hebben het heel specifiek gehad over expressievrijheid van de journalist en platforms die je aanbieden om ook interactie te hebben met een journalist of met een columnist. Ik heb het over die vrijheid. Hè. Ik bedoel, als iemand anoniem wil, ja, wat kun je nog meer doen op internet? In elk geval, daar heb ik het niet eens over gehad. Het gaat mij erom van, oké, je kiest er heel bewust voor om een debat, dat zeg ik even zo, want vaak is het natuurlijk geen debat. Het is eenrichtingsverkeer, schelden, dreigen, alles doen. Op het moment dat je die vrijheid neemt, dan moeten we kijken van, willen wij als platform jou ook die anonimiteit bieden? Dus het is niet zo dat ik zeg van, universeel, heel internet, anonimiteit doen we niet meer aan. Nee, bepaalde kamers van het internet, bepaalde plekken van het internet waar dit soort misstanden veelvuldig voorkomen, daar zou ik voor willen pleiten om daar die anonimiteit nog eens te bekijken. Of we die nog steeds op dezelfde manier kunnen inrichten. Ja. Goed, de standpunten zijn uitgewisseld. Interessant genoeg was op het nieuws vlak voordat deze uitzending begon, dat in Groot-Brittannië en Groot-Brittannië, Noord-Ierland, moet je vanaf juli je identificeren als je naar een porno-site wil. Ja. Moet je dus kunnen bewijzen dat je volwassen bent. Dat is ook een vorm van controle. Dus benieuwd hoe dat daar gaat. Ook was één reactie van iemand, dat gaat op 16 juli in. En op 15 juli heeft iemand van 14 op zijn slaapkamer al uitgevonden hoe je dat kan faken. We gaan zo even verder praten met je, Eus. Ja. Marianne, wie heb je daarbij? Ik heb onze dichter bij ons. Dit is Charlotte de Raad. Charlotte, vertel eventjes. Jij schrijft gedichten. Ik zag hier een boek liggen. Kun je er iets meer over vertellen? Deze bundel is in 2018 uitgekomen. Hij heet En ze leefde nog. Ik heb hem geschreven met 5 andere vrouwen. En we hebben eigenlijk geprobeerd om allerlei dingen waar we het liever niet over hebben, of die je liever niet uitspreekt, te bundelen. Dus daar gaat hij over. En waar is dit te koop? De bundel kun je kopen via bol.com of via uitgeverijrorschach.nl. Dus ja, ik hoop dat ik jullie benieuwd kan maken vanavond. We gaan naar je luisteren. Charlotte de Raad. Ik heb 2 stukken gekozen om voor te dragen die ik heb geschreven met betrekking tot het onderwerp vrijheid. En de eerste heet Samen spelen, samen delen. Ik speelde het liefst buiten. De straten, de speeltuin, ze voelden als ons territorium. We waren in de buurt en verlegden onze grenzen. Mijn beste vriendin woonde aan de overkant. Met hen had ik het meest. Van hen heb ik het feest en geleerd hoe ongecompliceerd samen te leven. Nooit gedacht dat een asielbeleid alles ingewikkeld zou maken. We luisterden het liefst muziek. Op cassettebandjes waren we de sterren van ons radioprogramma. Op school deden we mee aan alle playbackshows. We droomden groot. Haar broertjes, broers, haar zus, vader en moeder, zij vormden mijn tweede huis. Mijn haren werden gevlochten terwijl familie in en uit de altijd open deur liep. Hoe die ene brief onze onbezorgde dagen veranderde in grote mensenvragen. Van spelen naar demonstreren. Van school naar Ter Apel waar een gezin voor de poort kampeerde. Paspoort kwijt, geen eten, kinderen in luiers, amper kleren. Hoe alles stil werd als ik voelde dat ze bang was. De momenten dat ik wist hoe bevoorrecht ik was. Hold up, it ain't finished yet. Ik speelde het liefst buiten. De straten, de speeltuin, ze voelden als ons territorium. We waren in de buurt en verlegden onze grenzen. Racen tussen Oost en Noord, op de vlucht voor rivalen, want er was altijd strijd tussen kinderen uit verschillende straten, maar nooit, of te nimmer, hadden we het over landen van afkomst. Alleen als we er met trots over spraken. Dwayne werd Suri, Pris Afri en ik Indo. Samen stonden we sterk. We kenden alle gangetjes, vluchtroutes en hadden geheime codes.
Met een ijsje in ons hand of een tosti in de toaster, kopje thee met melk of limonade die werd omgestoten. Dat soort ongelukjes waren groot in onze realiteit. En daarom was het feit dat haar familie na 10 jaar hier gewoond te hebben opeens terug moest alsof het om een vakantie ging, alsof ze niets betekende voor onze maatschappij, alsof ze niet mochten zijn binnen die lijnen die wij ooit trokken, die grenzen die we met regels bewaken, alsof ze al die jaren hadden geslapen. Alsof het geen mensen, maar dingen waren. En dan heb ik het nog niet eens over de wel degelijke gevaren die ze te wachten stonden. Te groot voor ons besef. Misschien maar goed ook, want voorheen deden we alles om te lachen en nu nog meer om na te vertellen. Onze ouders en leerkrachten werden activisten en advocaten, woordvoerders en soldaten. Alle verschillen kwamen samen, steunden en vingen op. Het ging zo van HVJ en NTB tot de laatste brief verscheen. En het feest groter was dan ik ooit heb meegemaakt. Dankjewel. De laatste komt uit de bundel en hij heet Klaproos. We denken erover, maar praten niet. Ons huis staat op een mijnenveld. We zoeken dekking in elkaars tekortkomingen. We begrenzen in het kader van samen, controleren en manoeuvreren. We overbruggen, maar bereiken niets. We voeren oorlog over gewoontes en geschiedenis. Over verschillen en niet beter weten. Niet beter willen. We sputteren en stribbelen. Niets blijft wat op het eerste gezicht lijkt te duren. Het is tijd voor herdefinitie. Als goden spreek ik tot ze. Hersenspinsels. Ik wil niet verwilderen in de liefde. Laat mij vanuit alle bindweefsels in mijn lichaam in een godsnaam de losse eindjes aan elkaar knopen. Het zou zo zonde zijn om zonder te zijn. Ook al denk ik je soms weg. Je bent en blijft. Dankjewel. Dankjewel, Charlotte. Dankjewel. Heel erg mooi. We gaan nog even met jullie ook praten. Ik was wel even benieuwd. Wie is er hier in het publiek die zegt, ja, voorheen dacht ik ook van alles moet gewoon kunnen op internet. En moet je vooral niet beperken en vooral laten gaan. Maar ik ben in de loop der tijd daar anders over gaan denken. Bij wie is dat het geval? Daar. Ja, als u even wacht, dan komt ik ben er. Wat is je naam en vertel? Sjoukje. En ik had bijvoorbeeld vorige week bij Eva Jinek, die vertelde dan ook wel, die had dan zo'n lijst van bekende mensen. En hoe die dan op Instagram allemaal beledigd worden. Dat begint dan, die is een hoer en die is dat en die is dat. Er staat nooit een naam bij natuurlijk van iemand die dat doet. Maar toen vroeg ik mij ook af, als iemand normaal op straat dat doet, dan zou nou anders zeggen, wat doe je nou, weet je wel? Maar op Instagram of op Twitter, dat gaat steeds erger. En dat begint dan, en dan denk ik, hoe is het mogelijk? Is er nou nooit geen controle of dat mensen elkaar aanspreken? Hoe kan dat nou? Ja, dus u bent dus eigenlijk nog maar vers dat u er anders over bent gaan denken van dat mag wel gecontroleerd worden. Ja, vroeger was ik echt wel iemand van, weet je, er moet vrijheid zijn. Maar ik denk daar nu heel anders over. Want zoals vroeger ook, dan zou je ouders ook zeggen van, controleren en je krijgt straf. En ik ben nu ook echt wel zo iemand van, iemand die dan een ander zomaar van alles toewenst. Bijvoorbeeld iemand die maakt een programma of een column, die steekt zijn nek uit en die wordt van alles, heel domme mensen, heel domme uitspraken van, dat is een hoer of het is een, wordt helemaal niet over nagedacht. Nou, ik denk, daar mag wel een straf op staan. Heb je daar zelf ook even voor moeten slikken? Dat je dacht, vroeger was ik voor vrijheid, blijheid en dat verandert toch. Ja, zeker. Ja, wat was dan het moeilijke daarvan? Nou, kijk, ik had altijd met vluchtelingen gewerkt. En, dan mijn idee was, vrijheid is een heel belangrijk iets. Dat is het ook. Maar ik ben het sprekend eens met wat Eus ook zegt. Van, sommige mensen kunnen blijkbaar helemaal niet met die vrijheid omgaan. En er moet een verantwoordelijkheid komen. Maar dat moet gecontroleerd worden, want anders heb je hele rare dingen. Ja. Van mensen die vrijheid een ander niet gunnen. En dat gaat vaak niet op een eerlijke manier. Zoals bijvoorbeeld Geert Wilders, die zegt ook, het is een nepparlement. Maar dat is geen echte, dat is niet de waarheid, dat is gewoon om het onderuit te halen. Mm-hmm. En vaak die meldpunten ook. En dan heb je een meldpunt, maar een meldpunt, dat is net als wat u zegt, dat is ook vaak
Want er is een politie. Dan horen mensen te zeggen, dat hoort zo niet. Dus dat is ook weer via... Dat is ook een soort iets van onderhuids wat niet klopt, in mijn idee. Ja. Heel erg bedankt voor je reactie. Zijn er nog andere mensen die daarop willen reageren of iets over willen zeggen? Ja, hier Kijk, is nog daar. iemand. Ik kom er gezellig even tussen. Mag ik er tussen? Dan kom ik er even bij. Ja, of gaan we iemand op schoot? Ja, nou, zullen we dat maar even niet doen? Vertel, wat is uw naam? Ik ben Sjoerd Ibema, ik ben 68, maar ik ben een oude man die op een zolder niet meer te helpen is, begreep ik. Leg dat eens uit. Nee, zo bedoelde ik het niet. Nee, ik bedoelde het van... omdat dit kijk, uw generatie is er niet mee opgegroeid. En deze jonge generatie groeit er wel mee op. En het is ook steeds meer voor hen. Daarom is een gids, in welke vorm dan ook, een cursus, een boek wel handig. Dat was mijn punt daarmee. U bent zeker nog wel... u kunt nog heel veel leren, meneer. Even checken. Heeft Sjoerd Ibema überhaupt een zolder? Ik heb wel een zolder, ja, Oké, maar... goed, ja. Daar doe ik andere dingen. Ja, dat is voor ook een heel ander programma. Ja, iemand anders nog. Ja, hier. Ja, hier en nog daar iemand. achteraan ook nog. Dus, Waar gaan achteraan? we... Was er nog een handje? Daar. Daar kom ik zo. Ja, Vertel. Wat is je naam en wat is je toevoeging? Ik ben Corine en waar ik ook denk waar het heel veel mee te maken heeft, is goed communiceren met elkaar. En wat is goed communiceren? En luisteren mensen wel echt naar wat er gezegd wordt? Want als ik dan nu, wat Eus net aangeeft van die meneer op de zolder, nou ja, dat is een voorbeeld, terwijl die meneer het heel letterlijk neemt. Ja. Dus daarin zie je al, als je communiceert en je hoort niet echt wat er gezegd wordt of wat er bedoeld wordt, dat daar al heel veel mis in kan gaan. En dat is denk ik ook een heel groot probleem, überhaupt in de media. Ja, zijn mensen te snel beledigd? Of kijk, beledigd zijn mag. Ik bedoel, absoluut. Mensen zijn wel heel snel met teentjes getrapt en zo. Maar ik heb helemaal geen moeite met mensen die mij beledigen bijvoorbeeld. En ik vind dat je elkaar moet kunnen beledigen. Of dat nu functioneel is. Of bijvoorbeeld dus in de vorm van satire of cabaret of weet ik veel wat. Of niet. Dat moet gewoon kunnen. Maar waar het ook om gaat, ik vind dat wel goed wat u even aanstipt, het communiceren. Daarom wilde ik ook eigenlijk dat filmpje laten zien, wat ik normaal gesproken niet doe. Maar ik ging er even wat langer over nadenken. Het filmpje met Toon, waar woont hij? Kruisland, dus hij leest BN De Stem. Waarom wil ik dat Van de Wijverkrant. Van de Wijverkrant, inderdaad. Waarom wil ik dat filmpje laten zien? Die man heeft dus wel allerlei ideeën over mij, allerlei gedachten die hij... Dit is een metafoor, meneer, op zijn zolderkamer heeft bedacht. Dus hij leest zijn krant, hij heeft misschien ook social media en hij denkt... Oké, Eus zal wel een moslim zijn die zijn vrouw onderdrukt en die links stemt en weet ik veel wat voor ideeën hij nog meer over mij had. Puur op basis van, ja, van wat eigenlijk? Van hoe hij denkt dat het zou moeten zijn, iemand met mijn uiterlijk. Maar dan ga ik met hem praten en dan zie je... zijn vooroordelen gewoon stuk voor stuk afbrokkelen. En uiteindelijk aan het einde blijft er helemaal niks meer over. Dus die man heeft gewoon maandenlang, nou ja, misschien 40 jaar zelfs, ideeën gehad over andere mensen. Over bepaalde thema's. Over een columnist in dit geval. Terwijl dat nergens op gebaseerd was. Dus niet eens de moeite nemen om je te verdiepen in een kwestie voordat je iets erover gaat zeggen. En ook daarom zou ik juist nog een keer zo'n pleidooi willen doen in een omgeving waarin er wordt gedebatteerd en alles, waarin mensen met elkaar van gedachten wisselen. Neem even de moeite om je te verdiepen in waar je een mening over hebt. Ja, dat is ook natuurlijk enigszins ook het gevolg van de bubbels. Hè? Jij krijgt van Facebook van gelijkgestemden een mening. Ja. Twitter heeft ook zo'n soort algoritme, dat wordt je dan weer aangeraden. Ja. Vermoeilijkt het wel. Ja, zeker. Dat klopt. Ik heb dus recent die documentaire reeks Eus in Medialand gemaakt. Waarin je ziet dat iedereen toch wel heel erg in zijn eigen cocon zit. En wat dat in de praktijk behelst, kan ik wel ook uit eigen ervaring vertellen. Ik woonde in een heel gesegregeerde woonwijk in Deventer, waar 80% van de mensen een Turkse achtergrond heeft. Ze keken allemaal naar de Turkse satelliet, schotelantenne. Dus als er hier iets in Nederland gebeurde, dan volgden zij dat niet bij de NOS, maar het Turkse journaal. Maar die gaf natuurlijk weer een andere draai aan het nieuws.
Er was trouwens recent ook een grappig voorbeeld van. Met die tuigvlogger, weet u dat wel? In Ja, ja, Zaandam had je toch een tuigvlogger. Dat was dan in Nederland, nou ja, dat werd gebracht op de manier zoals het was. Maar toen zag ik een zender, of een correspondent hier, die ging het vertellen aan de Turkse bevolking. En die zei van ja, die jongens in Zaandam die wilden hun sympathie voor Erdogan uiten. Maar dat mocht niet en daarom werden ze allemaal ook opgepakt of worden ze hier gestigmatiseerd. Dus je ziet als je te veel in je eigen kokon blijft hangen, dat je ook niet toegang krijgt tot verschillende waarheden. Want dat moet ik er wel bij zeggen en dat maakt heel veel discussies ook behoorlijk ingewikkeld. Je hebt te maken met feiten. En dan heb je te maken met de interpretatie van de feiten. We hebben vorig jaar, geloof ik, 31.000 mensen opgenomen uit het buitenland. Of het jaar daarvoor was dat? Nee, ja, het jaar daarvoor 31.000 mensen. Dat is een feit. Ik kan als journalist zeggen, of als columnist zeggen, dat het valt eigenlijk best mee. Als je het vergelijkt ook met de andere landen, hoe zij het hebben gedaan. En ik kan daar dan een stuk over schrijven. Maar jij kan als degene die dat stuk leest zeggen van 31.000, dat zijn er 31.000 te veel. Dus ja, dan heb je dus wel te maken met dezelfde feiten. En die feiten worden op een bepaalde manier opgediend in een krant bijvoorbeeld. Maar dan heb je weer te maken met de nieuwsconsument. Sorry, dat is een lelijk woord, maar toch met degene die dat tot zich neemt. En die is het dan niet mee eens. En die andere is het wel mee eens. Ja, hoe ga je dan om met die feiten? Hoe ga je die feiten met elkaar bespreken? Als mijn waarheid en jouw waarheid van een feit niet met elkaar verenigbaar zijn. En dat, ja, sorry, dit maakt het heel ingewikkeld. Maar Jij weet zelf het antwoord ook niet, hè? nee, ik weet het antwoord ook niet. Want kijk, als ik zeg bijvoorbeeld, want dit gaat nog wel verder. Als ik zeg, dit is een glas water. En ja, ik kom hier wel de avond mee door. En jij zegt van ja, dit is een glas water, maar ik kom hier de avond niet mee door. Weet je. En we moeten het wel mee doen. Dan hebben we toch een probleem. Want het feit is er dat dit glas zo vol is. Maar ja, de interpretatie is verkeerd. Nou, het is dat je erover begint. Maar ja. Begrijpelijk. Ja, begrijpelijk punt. We gaan toch even naar de laatste vraag. Maar bewaar de vraag, want Eus rijdt niet gelijk heel snel weg. Want er staat overal mensen te wachten of je niet door een rode stoplicht gaat natuurlijk. Yes, helemaal achterin. Marianne. Ik sta naast Joyce. Joyce, jij hebt de laatste vraag. Vertel. Nou, gelukkig dat het nog kan, want mijn stream liep vast, dus ik ben heel snel hierheen gereden. Ik zit namelijk met het ding dat... kijk, ik ben dus een beetje bang voor deze vraag, want misschien heb ik dit gemist in de stream en is het al besproken. Maar wat ik hoorde van Eus... Ik heb het goed gezien. Kom anders een beetje naar voren, dan kun je hem zien. Ja, ik zie helemaal niet. Okay. Ja, hier. Hi. Wat ik hoorde van Eus is over de bedreigingen en zo. En over dat de politie daar nog niet heel veel mee doet. Nu is er bij jou wel wat mee gedaan, heb ik meegekregen. Ja. Maar en nu ging het vooral over, ja, wat mag dan wel en wat mag dan niet. Want je hebt vrijheid van meningsuiting. Maar ik heb nu eigenlijk een vraag over, weet je of worden al dingen meer ingezet? Want je zei, ze zijn voorzichtig wat betreft internet. Ja. Omdat je vrijheid van meningsuiting hebt. Maar toen ik bedreigd werd en ik kwam daar en ik werd 24 uur lang online bedreigd. En dan weet je mijn adres. Er is nog een vlog over gemaakt voor Iepenop. Ja. Toen kwam ik bij de politie en ze hebben er niks mee gedaan omdat het geen prioriteit heeft. Terwijl ik doodsbang in mijn eigen huis zit. Oké. Dus vroeg ik me af, weet jij al of kun je daar dingen op? Wanneer was dit? Dit was afgelopen zomer. Ja. Maar het duurde al heel lang. Dus. Ja, even voor de context, voor de mensen, iedereen in Leeuwarden zal wel kennen, maar Joyce is heel actief hier lokaal bij Kick-Out Zwarte Piet. Ja, ik heb haar toen ook gezien, geloof ik, bij de rechtbank toen, toch? Dat was jij ook, hè? Ja. Klopt, ja. Ik heb heel lang het gevoel gehad dat de politie het niet altijd even serieus nam, maar dat kwam niet... ik zeg het verkeerd. Ik denk dat de politie er niet altijd evenveel prioriteit aan gaf. Het had met meerdere dingen te maken. Ten eerste, ze snapten het niet zo goed. Dat hebben we net ook in de zaal even besproken. Ten tweede, ze hebben enorme werkdruk. En dat houdt in hun geval dat ze nog steeds de prioriteit geven aan wat hier buiten gebeurt. Dus iemand die dan langs zo'n paaltje rijdt en een flits moet krijgen. Dus dat nog steeds als serieuzere criminaliteit wordt gezien dan internetcriminaliteit. En ten tweede... en dat is Nederland. We zijn een land van allerlei veel bureaucratie. En dat zegt die rechercheur ook eerlijk tegen mij. Ik neem jouw aangiftes op, maar dat is gewoon 12 pagina's schrijfwerk voor mij om dat uiteindelijk allemaal goed bij elkaar te krijgen. Dus wat je nu ziet is,
Juist omdat het een trend is. En ik heb nog steeds wel het gevoel dat de mensen die het ondervinden, die begrijpen hoe zwaar het probleem is. En de maatschappij, nou goed, ik ben daar een beetje mee begonnen ook 2 weken geleden bij Jinek, om daar een soort van aftrap te doen. En inderdaad, bij Jinek vorige week ging het weer over. Dus we zijn er nu steeds meer over aan het praten. Ik heb nu het gevoel dat er in de maatschappij en vooral ook bij het OM een bewustzijn ontstaat van dit is een probleem. Alleen heel veel mensen maken een fout door te kijken naar de politie en de recherche als het gaat om het wel of niet bestrijden van dit. Zij denken van, oh, die politie en recherche, die laten het lopen. Maar zij zijn afhankelijk van het OM. Zij zijn afhankelijk van wat voor opsporingsbevoegdheden zij krijgen van het OM om iemand te kunnen achterhalen die bijvoorbeeld dus achter zo'n anoniem account zit. En wat ik heb gemerkt, ik kan helaas niet uit de school klappen, maar wat ik heb gemerkt is dat de afgelopen weken, en dat was ook de reden dat het OM zo met mijn zaak uitpakte, dat er iets meer instrumenten zijn gekomen, dat zij nu iets meer mogen dan eerder, waardoor het voor hen ook makkelijk is geworden om mensen op te sporen uiteindelijk en ook te pakken. En het OM heeft nu echt bedacht van dit heeft prioriteit. In mijn geval is het zelfs zo erg. Ik bedoel, weet je, Wilders heeft het veel erger en wat dat betreft stelt allemaal niks voor wat ik meemaak. Maar bij mij is het in elk geval zo ver gekomen dat er gewoon kant-en-klare biljetten liggen bij de politie in Deventer. En op het moment dat ik weer zo'n uiting krijg van ik kom je doodmaken, stuur ik een screenshot naar de politie en zij tikken dat over in zo'n kant-en-klare aangiftebiljet en dan hoef ik alleen nog maar te tekenen. Dus bijvoorbeeld dan ga ik nu niet maandag, want dat is geloof ik tweede paas, maar dan ga ik daarna er weer heen en dan ga ik weer 6, 7 aangiftes tekenen. En ook in de politiek heb je zo'n meldpunt, weet dat, security, cybersecurity, weet ik wat, voor onze politici. Die hebben dat nu ook in Den Haag. Dus ja, maar het is gek dus dat we zover hebben laten komen, hè, dat is ook mijn punt. Maar iedereen in de Tweede Kamer, ministers, staatssecretarissen, kunnen nu gewoon naar zo'n loket in Den Haag, speciaal voor hen ingericht. Als ze weer eens een bedreiging ontvangen, kunnen ze dat doen. Maar dan ben je dus, dat is mijn punt, dan ben je dus eigenlijk al te laat. Ja. Want wij zouden aan de voorkant het veel meer moeten indammen. En daarom deed ik net een aantal suggesties. En daarom hoop ik dat wij als maatschappij, de samenleving, hier nog een keer heel goed over gaan praten. En vooral de wetgever ook. Ja. En daar gaat het dus echt om. Heel goed gezegd. Je krijgt ook de bizarre situatie. Eus is eerder bij ons te gast geweest. Toen was ook Theo Hillema te gast. Toen moesten we gewoon 3-dubbele beveiliging hebben. Want we hadden 2 mensen die beide misschien aan de andere kant staan van de discussie. Ja. Extreem beveiligd moesten worden. En toen kreeg je ook nog een keer een flinke woordenwisseling. Ja. Met als gevolg dat online, behalve dat ik een vieze stinkhippie was, ook weer beide andere partijen weer aan alle kanten werden bedreigd. Ja. Misschien moeten daar inderdaad. Nou, ik vond wel ik moet zeggen dat mensen die erbij waren, die het gezien hebben, die denken, Theo en ik zijn eigenlijk heel erg, we mogen elkaar gewoon heel erg. Daarna ging die drinken. Precies. Ja. Alleen inhoudelijk zijn we het niet met elkaar eens. Maar het gekke was wel dat hij inderdaad zei dat hij begon over zijn beveiliging. Van ja, maar mijn beveiliging stond ook achter mij. Maar nee, dat klopt inderdaad. En wij moesten een heel groot gedeelte ervan betalen. Ja. Marianne. Ja. Joyce, is jouw vraag voldoende beantwoord? Het geeft vooral hoop. Dat ik denk als het OM nu al begint, het is een eerste stap. Dat is meer dan dat ik daar kom. Ja, we hebben niemand die dit soort dingen doet. Geen technische recherche. Nee, klopt. Ik ga even heel specifiek maken. Maar misschien, als jullie dit samen nog even doornemen straks, dan kan je ook iets meer uitleggen. Eén zin. Wat jij zegt, dat voelen heel veel mensen, maar het wordt nu veel serieuzer genomen. Ja. Dankjewel. Yes, dan gaan wij verder met muziek. Huub, je mag nog een keer on stage. Dames en heren, Huub Prins. Hoera! Tel tot 10. Waarom voel ik mij alleen, terwijl zoveel anderen ook geen idee hebben? Ogen groeien in mijn nek, zodat ik jouw daad opmerk. Duren noodzaak, het is al lang voorbij. Het is al lang voorbij, het is al lang voorbij. Botvier die agressie maar op een ander.
van formaat. Doe dat niet bij mij. Kijk eens in de spiegel, man, of vraag om feedback van de mensen om je heen. Los je het zo op, weld en pijn. Waar ging het toch fout? Het is al lang voorbij, het is al lang voorbij, het is al lang voorbij. De vrijheid die ik heb, het is al lang voorbij, het is al lang voorbij, het is al lang voorbij. De vrijheden van mij, het is al lang voorbij. Het is al lang voorbij, het is al lang voorbij. De vrijheden van mij, het is al lang voorbij. Het is al lang voorbij, het is al lang voorbij. Botvier die agressie maar op een ander van formaat. Botvier die agressie maar op een ander. Leer erover praten in plaats van om je heen te slaan. Leer je te beheersen en tel tot 10. Kom midden van de bak in. Ja, kom midden van de bak. Harder. We worden onderdrukt. We worden bestolen. Ze komen in de nacht. We worden belazerd. De commune van de Bagwan. De commune van de Bagwan. Slaap met je ogen open of je wordt betast. De sloten op het slot, hou ze van de macht. De commune van de Bagwan. De commune van de Bagwan. Pas op voor de oranje duivel. Pas op voor de oranje duivel. Hari Jai Jai Rama, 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 Hari Jai Jai Rama. De commune van de Bagwan. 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 Ja, dames en heren, Huub Prins. Onthoud het goed, u zag hem hier het eerst. Eus, ik wil je heel hartelijk bedanken Ja. voor je komst, voor het Vrijheidscollege. Hoeveel heb je nog te gaan?
6. 6. Ja. Nou, ik wens je weinig files toe en weinig parkeerbusstroken. Fijn dat je er was. Blijf nog even hangen als je wilt. Van harte Tuurlijk, welkom. ja. Mensen, jullie ook allemaal bedankt ook voor het meepraten. Volgende week zijn we er weer, zoals altijd natuurlijk. Dan gaat onze aflevering, die heet April op stil. Want op een mbo-school heeft een klas 2 weken lang de smartphone ingeleverd. Dus leven die kinderen nog überhaupt? Dat gaan we over 2 weken checken. Die week daarna is er weer een Vrijheidscollege. Komt Natasja van Wezel. En op 8 mei, kan ik alvast aankondigen, hebben wij de Iepen Pub Quiz. Met als onderwerp Game of Thrones. De Game of Thrones Iepen Pub Quiz. En dan kunt u een reis winnen van 4 personen naar Noord-Ierland, waar Game of Thrones is opgenomen. Dus allemaal komen, kom met uw team. Het is een dag na Ajax, dus je hoeft geen voetbal te missen. U allemaal hartelijk bedankt. Nog 1 keer applaus voor onze Eus.